We hebben bij het Centraal Museum ruim 10.000 modeobjecten in onze collectie. En dat varieert echt van een aantal kledingstukken, objecten uit de 17e eeuw tot en met vandaag. En ik durf misschien wel te zeggen morgen of overmorgen, omdat we ook met allerlei spannende digitaliseringsprojecten bezig zijn. Als we tentoonstellingen gaan maken, dan kijken we eigenlijk naar de hele look and feel. Wat zijn de wensen van de ontwerper? Wat zijn de wensen van de vormgever? En natuurlijk vanuit ons team. Bij mode is een van de grootste uitdagingen om die levendigheid erin te brengen. Dus we proberen daar een draai aan te geven. Soms heel letterlijk door een podium te laten draaien of door een soort mobiel te maken waardoor er beweging in komt. We zijn ook op andere manieren aan het kijken. Bijvoorbeeld met virtual reality, een digitale passpiegel of met een digitale catwalk. Het is een beetje alsof je moet kiezen tussen je kinderen. Maar we hebben een fijne en kleine selectie gemaakt uit onze mooie modeverzameling. Van hyperlokaal tot heel internationaal. En we hopen dat jullie er enorm van genieten. Dat kan vanaf 16 december bij het Centraal Museum.